Oké, jongens, stilte. Er mag iets minder bij die stop als dat lukt. Iets minder hard. Opera Spangen is ver van huis. Helemaal in een briesende storm zijn we hier naartoe gewaaid, aan zee. In het museum Beelden aan Zee in Scheveningen. Want Frances, die de Tosca zingt, haar broer is hier conservator. En ja, die zei, ik wil dat hebben, ik wil dat hebben, ik wil dat hebben. Ik zing normaal opera's, ook in Spanga, dus gewoon een rol. En ik wil altijd ook tussendoor recitals geven en het liefst een one-woman show. Dus ik kwam bij Corina, ik zei, joh, ik wil weer eens een one-woman show doen, kan jij dat regisseren? Nou, Corina zei, dat is leuk, maar dan moet dat wel naar aanleiding van de opera. Ik zeg, nou, dan moeten we Tosca doen. Want daar zitten 3 figuren in. Ik zeg, en dan moet dat een beetje à la Tommy Cooper. Dat is die goochelaar en die heeft 1 sketch waarin die een half pak aan heeft. 1 matroos en 1 vrouw en die draait steeds om zo. Dus ik had dat zo in mijn hoofd dat als je een beetje snel schakelt, dat je moet kunnen zien dat je dan de ene figuur bent en dan de andere. En Corina heeft dat dus heel goed verwerkt in die regie. Soms dat ik, nu gaat het, maar in het begin werd ik helemaal gek, want ik moet zoveel doen tegelijkertijd. Dus het is wel ambitieus, maar ik geloof dat het wel leuk gelukt is, ja. Luister, waarom kan ik Tosca eigenlijk niet zeggen dat ik Angelotti bij ons in de put in de tuin heb verstopt? Ik vind dat ze dat moet weten. Ik kan niet zonder Spanga. En ik denk ook dat het is heel gek, maar de manier waarop ik me heb mogen ontwikkelen, kon alleen maar daar. Kon in dat rode, socialistische, liefdevolle, hardwerkende gebied. Dat klinkt natuurlijk heel melig, maar ik weet zeker dat dat zo is. Ik had mij zo nooit in een theater kunnen ontwikkelen als operaregisseur. Nooit, nooit, nooit. Het kon alleen maar daar. Dat kon met het hallo van Jacob en Kobi de Wolf en et cetera, et cetera. Dat is een andere sfeer. Daar blijf je wakker door, daar blijf je wakker. Dat is eigenlijk. Mijn lief vroeg mij vanmorgen, ben je zenuwachtig? Toen zei ik, nee, ik weet helemaal niet waar ik naartoe ga. In Spanga word je 's morgens op de dag van de première wakker en dan ruikt het op een bepaalde manier. Je kent de grasprietjes. En je weet, en het geluid van de ganzen en et cetera. Dat geeft een ander. Dat maakt in mij iets anders wakker, waardoor ik anders creëer. Nogmaals, dit is dus ook in Spanga gemaakt, moeten we niet vergeten. En dan mag het uitvliegen. Maar vergeet niet bij het eerste schot mooi neer te vallen. Wacht, ik doe het je even voor. Spanga heeft enorm familiegevoel. Ik pas daar heel erg thuis, omdat ik hou niet zo van die. Ik hou wel van chic en netjes en goed opera maken, maar ik ben niet zo van status en highbrow en onzin buiten opera om. Daarom vind ik het daar prettig, omdat het gewoon hard werken is. We sjouwen allemaal die banken mee, ik ook, bij wijze van spreken. En dat is leuk, je maakt samen met elkaar dat product. En ik zing dan nu als enige alle rollen, maar iedereen die er omheen loopt, ja, dat is natuurlijk net zo belangrijk. Dus wij staan van de zomer
gaan we in première met Falstaff, weer een Italiaan. In een hele andere setting dan we hem in 97 hebben gedaan. En ja, dat moet gewoon ook weer daar. Ik kan niet zonder.